Goedemorgen en zeer welkom hier. Ook die wat niet hier zijn en aber ook hartje doen, mocht God zijn vrede bij jullie ook zijn. Van de morgens, als ik rijdt rijden en denk en herkomen, dan ging me zo, ik wil een beetje wat van jullie heren. Plus dat we een beetje in schwung komen met onze boodschap. Wer van jullie wel moet zeggen, van wat hast du die van jou al je vrijheid? Like, wat heeft die een vrijheid van jou? Irgendwer heeft die al wat een vrijheid van jou? Oké, de ene heeft zich gevrijd dat ik kan er terugkomen, God zijn woord onhoortje. Van wat hebben we ons nog gevrijd? De nächste is zijn opgewaakt en kan er terug voor, ja? De nächste die vrijt zich ten vriend hier treffen. Wat nog? Wat heeft jullie gevrijd van jou? De ene heeft zich gevrijd dat we niet snij op eet hadden. De nächste vrijt zich van de gezondheid. Wer van jullie heeft zich van jou een beetje getest over irgendwas? Oder vielleicht even bloß so abgewagt. Wat wir die Täuschung, wat wir die kommt von jou? Okay, so der eine ist als morgens, okay, tautätig naar de kerk gekommen. Dat merkt ons niet wat dan passiert, maar dat hebben we nog meer verteld. Hier weer somebody else. Wat weer de Täuschung van jou? Ook tautätig abgestohlen. Ja, dat heeft met onze klokwerkste te doen. Wel, wij zijn nog weer te laat naar de kerk gekomen, because we hadden Daniel gesteld. Die van ons, en ik zei, we hebben hier vandaag meest alles in een lied wat al niet kleine dingen heeft. Some van jullie hebben, maar de meeste van ons zijn heel uitgewassen. En als we onze dingen, like, nu red ik van jonge dingen, wat nog niet molgonen kennen. En dat heb ik dan gemerkt, bis we die houden. Dat manchmal woeken die dingen op en die werden einfach bloß niet moedig. Die werden, zoals we dan woord zeggen, die werden kruis opgewaakt. En niet dat ik en mijn vrouw wisten, wat dingen moest opgetrokken, dat weet je really keine lied, wat zich, wanneer de eerste dingen had, dat wordt dan op hier, maar dat weten, maar daar wisten we, maar van daar wieder wisten we niet meer. En, aber irgendwo wird mir dort eine Woche gesagt, dass Kinder nicht sollen kruis blijven, wanneer die abwachen deed, okay? En ik glaube, dat hebben we ons elderen alle klar, dat wanneer die kruis abgewacht zijn, dan doen we er wat met. You know, eerst een small sure maken dat het kind alles heeft van wat het vele deed. En wanneer daarna hebben we bloos kruis blijft, nou dan hebben we even maar door, dan blijven we dat hebben met de instelling te doen. En dan verzekeren we om dat te arbeiden. So, en dan hebben we dan zijn de kinderen groot geworden, en dan zijn die tussen en zijn duur echte geworden. Oké, nu zijn we niet meer kinderen, en we waken ook manchmal op, en we veilen ons krijgt zo som van jullie dan niet zeggen, ze een veilig van jou, en dat is, plus met dat ik opwaak, dan deed me de regen wij, of ik ga nog niet uitgeslopen krijgen, of ik zie tautätig opgestoken, irgendwas komt ons dan door hem zijn, en dan nemen we ons dat manchmal met. De boodschap wat ik van jou hier reden wil, ik had het zomaar in Engels gepredigd. Some van jullie worden vielleicht op Engels, maar ik dacht zo, als ik rijd met elkaar deed, kwam de timer aan, we ging zo, ik leef je verdroegen nog meer daarvan. Zo, dan komen we te kerk van jou morgens, en dan komt John hier ver, wie weet nog wat van vers gelezen dit? Wat weer het dan? Ja, God loven, wat weer nog, verder, wat weer de eerste weer wat hij zei. Dat weer in Engels, wie van jullie weet dat? Ik had niet mijn Engelse Bijbel met, zo ik moest plus zetten hartje, zo nu, ik leef ook plus dat hij zei dit. Op Engels dan zegt het door, I will rejoice. Right, John? Can you correct me? I will rejoice. En zo, dat thema is van jou, en ik neem Psalm 9 als ons tekstvers. In de derde vers zegt het dit,
Ik wil mij vrijen. Om die halven vrouw zijn. Dat is een versprechen wat we hier in Psalm 9 vingen doen. Zo dat is dat ding, want onze kleine kinderen, wanneer we die te baan brengen doen, en we danken die toe, in ons mama, ons dad, we rekenen nu met, we hopen dat het kind wordt fijn slopen, en dan wensen we ons, van dat kind wordt 's morgens vrouw opwaken. En dat kind zich moet vrijen voor de nieuwe dag. Dat is allemaal zoveel weird. Want onze kinderen vrouw opgewaakt zijn. Onze kleine grootjongens. Dat vrijt me wanneer ik zeg, oh, die zijn vrouw opgewaakt. Dat maakt het plus veel einfacher en veel leichter. Dat zoals ik al zei, is maar niet allemaal de geval. Du en ik bewaren, nu zijn we alle geworden. En nu zijn we vandaag, wat we op en aan bij hem aanslopen. Ik weet niet wie van jullie heeft dit is dit, besonders je wat met een partner top slopen doen, dat je de partner wilde zeggen, 's morgens van ik is opwaken, kost een talen, moet ik maar een vrouw zijn. Kost gewoon zo'n talen. Ik wil vrouw opwaken. Ik wil vrouw zijn, ik wil me vrijen. Want je wel blij dat nu Habakuk, daar hebben we niet veel meer wat van, maar Habakuk, het 3e kapitel, excuse me. Ik had het vielleicht niet gezegd. Ik zei, we hebben jaasmank ons. En dat is ons veel waard. Welkom hier. Zeer welkom. We vrijen ons immer weer, wanneer we jaas hebben. Während je nog Habakuk het 3e kapitel bladeren. Ik wil dus de laatste paar vers nemen. Maar wanneer we die ganze kapitel lezen, dan ving je door. Dat redt van de zware tijd. Dat redt van tijden wat er worden komen. Dat wordt tof zijn. Dat is... Ja, de tijd waar we in het jaar gaan, waar krankheden worden zijn. Er worden tijden zijn waar er worden schwierigheden. You know, dat is een lange lijst van schwierigheden. En dan, ik wil hier in 17e vers, waar we 16e vers aankomen en zegt het, wanneer ik dit hier flautert me alles. En mijn lippen zingen van de nodig. Mijn beinen zijn als vervuld. En mijn knieën die flauteren. Nou, ik weet niet als we kunnen metvielen, maar dat heeft zich dus zeer schlimm. Ik word stil wachten, maar den dag wordt dat verdorven, dat volk traf, wordt ons ongeript. 17e vers. Want de veenboom, en dit is dus het van de ook kunnen zijn. Want de veenboom, we reden al van appelboom of plumenboom, of we gaan niet veen, maar dat is een vruchtboom. Want de veenboom ook niet rein wordt, in de wijnranken niets verbrengen. Okay, we zijn nu in een tijd waar het anyway alle dol sluiten deed en niets was. De bladeren zijn van de boom gevallen. We rekenen met wat beeld alle aanvreden. En Irene wat zich met de ruit maken dat het beeld alle aansniet. En you know what, maar we denken aan wie worden eierloten waren wat het voorjaar geven. En dan worden we dat nu in een nodig die je hier hebben, dat deze nächste voorjaar worden de boom al niet vrucht brengen. De tijd is zo slim dat de wijndruiven wat we thuis im garten hebben, die worden al niet grein worden. Die worden leven, maar dat wordt al niet passeren. Because we gaan in het, dat is Habakuk het 3e kapitel. We gaan in een zware tijd nemen. En dat vlak geen arnd brengt. Die van jullie wat op hij rekenen en op een arnd rekenen, dat wordt geen arnd geven. We gaan in een zware tijd nemen. Dat wordt Habakuk het 3e kapitel. Want de schop van de herd worden verreten worden. Die van ons wat schopvormeren, die worden verreten worden van de wil. En er worden niet jonge schop komen. En dat vijhak ohne vij is. Zo'n tijd is dat gaan we en jeng, want we in Habakuk het 3e kapitel leven doen. Zo wat blijft die dan nu nog? Nu is de 18e vers. Dit vers los ik miljoenen terug. En dan dacht ik, dit is van wat het redt. Doorwegen waar ik me dem Herrn vrijen. Ik ons dit verstellen. Doorwegen is de vrouw van de wichtig, voor wat vrij studie. Aber wenn wir nicht worden arm kriegen, wir worden nicht an der Fruchtbaum sein, die worden nicht gerein worden, wegen der Krankheiten und wegen all die Schicksal, was dort sind, dann wollen wir uns von dem Herrn freien. So, wenn du und ich weiter, wir gehen von dir an morgen hin, und sie steht an nächste Weg, sie steht an der kommende Zeit,
dit is hoe ik me mijn te zeggen, als een ding weten doen ik van jou. Wanneer we dat wel weten, en dat is, die worden ons nächste jaar in april, of in juli, dan worden du en ik ons vrij. Van dem Herrn. Wo weten we dat? Wenn we doen van jou. En we deden in de laatste week. We hadden dit laatste jaar, dat jaar speelt hem eng. Maar we weten, we kijken dat jaar zo terug. En we zeggen, oktober, augustus, juli, februari, ganz van 1. januar aan. We hebben een sterke tijd voor dem Herrn gevraagd. We zijn dort einfach gestort, hebben we dort ooit. Ja, we hebben alle soorten troubles. You know, some van ons denken nog, we hadden even COVID am Anfang van het jaar. We kunnen niet multi-choice voor, wenn al die dingen. Dat hebben we nu al wat lang vergeten. Maar we vrijden ons in die zware tijden. We blijven bij ons vrij. En daarin weten we dat we in de toekomst ook worden. Wanneer en ik in onze vergangenheid niet kunnen zeggen, oh, no, hey, no, dat stimmt in mijn leven niet. Ik heb me lang niet tijd niet gevraagd. Ik heb veel tijd gehad, wo ik 's morgens opwoek in de partner oder de kinderen oder de ouderen, die weer dat schwor met mij, wenn ik had niet gevraagd. Ik werd bloß niet vrouw. Want dat mijn gewoonheid is, dan wordt het nächste jaar ook zo zijn. Dat kraken denkt, hoeveel pluimen aan de been worden wassen, oder wo gaat het alle wat zijn. Ik en du worden stil, ons niet vrij. Wat meint dat, wanneer we ons vrij doen? Een mens zich vrij deed, dat meint niet dat die ganze leven nu alles goed is. Dat meint niet dat du alles hast, wat het brokt te vrijen. Vrije is einfach wählen in je feil neer te komen, oder mij te regieren, wat mij schaftig maken deed, oder wat mij vriendelijk maken deed. Ik kan dat feilen in mij, dat ik feil mij motig. Zo vrije is een entscheidung, en dan je dat even in de gefeilen nemen. En de gefeilen hadden waar van ons charpelig wessen te controle. En wien ik me gewählt had te vrijen van jou, dan moet eenmaal dan vangen me even om beter te feilen. Zo, als God zijn kinderen, dan moeten we ons verstaan, of we moeten ons leren te vrijen. We worden gerne lang van dit reden. Want je wel, ik heb een paar meer vars. Ja, we hebben nu spreken, dat 29e kapitel gaan, en dat zijn some interessante vers, over wo du met vrijheid om te gaan hast. Spreken 29. Vers 3, vers 2 en vers 3. De beide vers de reden van wat een vrijheid geven deed. De tweede vers zegt, wanneer je reiste regeren, vrijt zich dat valt. Zo dit is een ding wat ik zo heet, dat is niet in onze controle. En lang en eng is het ook niet. Want de mensen rammen ons, maar hier reden van de regering. Wanneer je reiste regeren, dan heeft dat een vrijheid. De derde vers, waar de wijsheid veel rekent, maakt zijn vader vrouw. Zo hier hebben we alle soorten deze dingen, waar ik als een vader kan zeggen, dat ik zie van de niet vrouw, wij in mijn kinderen, die willen niet de wijsheid. Oder wie als Gott sie nicht, oder als de Lieder im Land, wie würde ich gerne sagen, wir freien uns nicht, wenn wir haben eine gottlose Regierung. So, dat vingen we door. Wanneer we bloos ons aan deze paar vers worden houden, dan kan ik van de zaten en zeggen, no, ik zie niet moedig, mij het dat slecht, en ik ga een oorzaak daarvoor, waarin dat is, waarin mijn kinderen, let's say dat we bij ons zo, waarin mijn kinderen, die willen niet de wijsheid, die willen niet een goede wijsheid, of ik zei, onze regering, en wat immer mijn oorzaak is te leven, dat is in orde, die merken mij de vrijheid waarschuwen. Zo, wanneer we ons daar worden neerlaten, dan is dat zwaar. Omgedraaid, maar, dit zegt dan zo hetzelfde, dat ik kan er veel te doen, dat de mensen rondom mij zich vrij worden. Zodat ik kan niet zetten mijn eigen zijn te mijn vrouw en kinderen, je zult je vrij. Nou, ik kan er veel te doen.
Zo, wat doen we dat? Wanneer ik me zal vrijen. We moeten kijken naar Lucas, het 15e kapitel. Dit is het kapitel waar Jezus 3 verschillende gelijkenissen over deel brengt deed. En dat ene weer van een verloren cent net, dat ene weer van het verloren schop. En dat andere weer het verloren zeen. Lucas, het 15e kapitel. Dat eerste is van het verloren schop. En zo dus hoor de jink. En dus als die zich bekend is, die vangt dat. De 99, die weer aan de wies staat. En dat eind dat werd verloren. En hij ging naar het einde wat verloren werd. En dan zegt hij hem zelfs de farge. En wanneer hij door met een huis komt, roept hij zich zijn vriend en noberstoop en zegt to end, fret junt met me. Over am einde farge, door werd het verloren zelfstek, dat geld. Deze Freue had je huisje geveegd. En dan zegt het am einde farge, en wanneer zij dat vindt, roept zij ihre vriend en noberstoop en zegt, fret junt met me. Wanneer ik van de oude kerk naar die komen en zei, wil je met ons komen no meer? Ik wil jezelf met ons met vrijen. We willen ons even wat op vrijen. Dan moest je te die partner zeggen, wij ons deze alleen het niet sterk laten gaan. We willen nog die lied voor wij en wie door voor zijn, dan worden je irgendwo even deel brengen. Ik weet niet wat dat is, maar dan wil ik me ontvangen te vrijen. Moet irgendwer willen naar ons komen dan? Je weet nog niet correct wat, maar ik kan je dit zeggen. Ik heb wat te zeggen, nu waar we ons de top vrijen, waar we het vertaald hebben, en dan waar we het zetten en waar we ons vrijen. Dan worden we een huis voor, dan word je een schijne dag gehad, because we hebben ons nu gevrijd. Irgendwat geeft ons een vrijheid. En werkelijkheid, wanneer we ons toen inloten, dit is lang en waar mensen doen communiceren, dat is, ik fysiek wat hand te stalen voor dat du was vrij. En doe dat voor mij, en dan buwen we ons om zich op, because ik veroorzaak die te vrijen. Zo mijn vrouw van de on mij en die is. Want u moet streng ons oprechtig zijn. Niet die dolranen, ook niet die opheven. Plus moet kraak zeggen of denken, wat is dat Ramadie? Want u kan die persoon zijn wat u bent. Je hebt al Ramadie vrede. Wat kennen de mensen mee? Of wat kennen die? Hier heeft dat oorzaak. En we roepen de noberstop en zeggen, hey, we hebben een schop gevangen, nu komt een vrijtjunt. En ik had er veel meer gedacht, wat worden dat doen? Dat de leer, we zijn zo over zijn huisje voor en ze zijn vol vrij, die had zich ontvangen te vrijen. Door is in je zaad, of in je boot, dat we zelf ons vrijen. Wie kunnen van de toe zijn te vrijen? Dat kan zo'n geven van ik, of irgendwer wordt hij zegt, we hebben deze jas gekregen en we hadden nu meer even door met geschaft om zijn deze lied te merken dat hij zich zullen vrijen. Ik verzocht eenmaal van dit te reden en dat zijn ze dat schaffen niet. En dan verzocht ik mal een andere time en dan hebben we van dat lang gereed. Maar mij speelt zich am eind van de dag plus zo dat ik kreeg die lied helemaal en zich vrijen. Hoe smoot had die lied ware hand te krijgen? Dat wordt niet veel, maar hoe smoot had? You know what, some mensen hebben zich thuisgesloten om de vrijheid hebben. En ik weet sturen, ik word dan zelfs ontkikken. We kunnen ons zelfs verachten, we kunnen ons zelfs toeraden. Ik kan mijn ene ervaringen van de vergangenheid op mij uploaden en zeggen, ik zie einfach zo'n slechte mens. En dan wanneer ik antwoord dat irgendwer, die kijkt mij daarop aan, of die kent mij daarop aan, hij wordt lezen, wanneer die wordt fresh ontvangen te vrijen, dan sluit ik toe. En ik word mij niet vrij. Dat is zo, de mensen wat door komen. Manchmal, wenn wir vor kranke Menschen besuchen, Lied, wat am Truhe sind, dann weten wir manchmal nicht, was soll ich tun? Wo würde ich das tun? Eigentlich ist, wenn der kosse Mensch helfen, dass er sich was empfangen, für was zu freien, dann muss ihm das Leben leichter machen. Das ist, wo depresste Menschen
Some wat so depressed zijn, die willen zich niet vrijen. Dat is te makkelijk, zoals wie dat gaat. Because even manche mensen zijn die wären zich even vriendelijk te checken. Because dan wordt ze bij iemand naar wijzen, ik vangen nog meest van te vrijen voor wat du zegt. Dat is een zwaar leven. Zie ik op te mij ontvangen te vrijen. Dus het is een nobers, wat dat shopper, dat jij zelf stek gevangen houden. Die vrijden zich. Die louden aan, wij waren alle te vrijen. En die houden mij ook aangelood. En ik word bij me aan, dit weer een stad waar wij verschaftig worden. We vangen aan zo'n te vrijen. Maar wenn ik niet de persoon zie wat zich vrij deed, dan denk ik een beetje apart. En ik moet zeggen, teruggaan nu en denken hoe ik naar hem schiksel zie. En ik word aan dat het trok me uit mijn schiksel uit. Dat wil het maar doorbrengen dat ik bij woord ontvangen te vrijen. En ik wil dat niet. Ik gleich mijn zelfsbejamer te zeggen. Ik had me dat zo aangelaten, ik wil bij dat blijven. En dat geen meester op aan dat ik dat verloor. En ik wil me einfach een stukje gevrijd. Heid junt doof dat we niet bij eenmaal in zijn stap worden verzinken. Mensen wat zich zwaar kunnen vrijen van de anderen, als klaar die denken zij aan zichzelf. En dat merkte manchmal dat ik dus in mijn schiksel wiederleven. Onze ongewande instellingen merken dat manchmal dat we ons niet kunnen vrijen. Wat leefst u in Filippa? En zoals we dat al veel meer hebben gehad, dat weer mal die dag, waar de brief van de Filippa dat eerste mal gelezen wordt. Zo wie stellen zover dat weer in Filippa, somewhere, het dorp dat heet Filippa. En zo Paulus had een brief geschreven, naar de kerk, waar de ganz nieuw en ganz fresh werd. En hij schreef een brief, de lieden zetten, zoals we van jou zetten, en samband hem en las den brief weer. En de lieden wisten dat dit kwam van ons predja. En ons predja heeft het direct van God gekregen. Zo dit wat hij nu lezen, dat moeten we aannemen als Gottes woord. Zo du sollst niet door en dacht zo, wanneer het niet past, dan leef ik weer. No, wat hier gelezen wordt, wie weer alle opgekomen. En we weten nu dat dit is van God. Dit predja wat we kenden, of wat je weer hem daar, die horst en die heet gelijk van God. En zo dit is wat dat nu te zeggen. We zijn van nu hier, we willen weten wat heeft God gezegd. Dat derde kapitel, wo zijn we hier? De eerste vers. Dan wieder, meine Brüder, freut junt am Herrn. Mir fällt das nicht schwer, junt das immer wahrer zu schreiben. Dadurch war je immer sicherer. Kost die voorstellen in de kerk of in dat huis, dat er zijn zo'n gewaas die hij zegt. Oh, hier moet ik me gründlich en ändern. Freut junt immer am Herrn. En de ene wat je zegt, daar vielleicht nog te zien, vriend, als het Rutje en zegt, dat doe ik niet immer. Ik heb me de laatste week laten beleiden, of ik heb me de laatste week gedreamd, of ik heb de laatste week, something anyway, ik heb me laten raufbrengen, because deze vrijheid heb ik niet laten in mij regeren. En dan zegt ze, nu weit's. Nu weit's voor het wieder moet. Dus wat de brief te lezen heeft, die blijft bij hem lezen. Ik heb in het vierde kapitel, en toen Titus Paulus de brief schrijft, dan horen ze nog niet kapitel en vers, het is een lange brief. En zo, die blijft bij hem lezen. En dan komt het bij het vierde kapitel, en dan zegt het, door de vierde vers zegt het, freut junt immer am Herrn. Nu redt het heel van immer. En ik zeg je nog eenmaal, freut junt. Mijn die gingen, die weer ook in de kerk en die hoorden dat ook te lang. En die wisten dat mom en dad, die hadden dat nu al 3 maal gehoord. Dat is een ganz korte brief. En 3 maal heeft dat hier nu gezegd, dat we zullen ons immer vrijen am Herrn. Wel, daarin kan zijn, als die boom heeft, die stil nog niet plezen te krijgen. De appel wordt wel niks van een arend geven. Niet. Dat zijn we, wanneer we buiten een boom kijken. We zijn dat er dezelfde tijd, dat het vuur, de schoop, dat die zijn kranken, dat zijn samen doodgegaan. En we zijn dat de arend, wat we de buiten hebben, die is ook niet goed, wanneer het ware is plus niet raas.
En bezit dort, haft man nach de dag über dem Kopf ook nach seiner Weide doen. Dat is mir dan meint nicht mehr, aber es ist dat manchmal jet. Wir sind so geboren, werden wir sagen. En nu zal ik met dit alle top naar huis varen en vrijen me. Ik zal me immer de vrijheid hier zitten, want dat is krijgt wat het is. We zullen immer de vrijheid. Ik moet een ervaring some maanden terug, waar ik in een grote eierdult gepakt word. En een zeer grote, wat naast dat? Op Engels naast dat frustration. Op dit voet vielleicht plus even maar zeggen, ik eierd me, oké? Wenn ik weer omfoon en ik wil jaren met jaren personen, die hebben wat opgesnakt door, en die zegt immer waren, hou nog een beetje langer aan en luwen op die, een zet door, en ik weer op ernst evelig, me veel dat neidig, omdat ik kon met die persoon reden. En schließlich, ik leed het phone door en ik dacht, ik wil even bis de hand voor hem, wat weet ik zeggen, weet, en ik voed goed. Ik zei je, dat ging boos als neidig. Wenn ik eierd me. Ik geloof dat ze voor dat Plattdeutsch wordt. Ze zeggen, studie, wordt aan voor dat. De nächste jaar wordt op de natuur, oké? Dat hielt zich vielleicht een beetje beter. Maar ik geloof dat ze hetzelfde denkt. En de andere is plus, zij eierduldig geworden, man. Oké, wat immer dat is. Ik geloof op Deutsch, dan wordt dat zeggen, ik eierd me. Maar dan weet je hem gelijk plus, ik alleen. En voortdurch, dat voert er nog bozig. Als ik door zo zie, en meine, wat immer du dat naast, grote eierduld, dan hoor ik over nog tijd te denken. En ik hoor kort een boodschap gehoord, die horen zich in Freue. En als ik door een koor bozig voor, dan moet eenmaal dan, ik heb me die stem aan en die viert, voor wat vrijst u die, krijg nu. Krijg nu, beam je bozig voor, dat viert voort. En ik word bij eenmaal aan, ik word actually me krijg nu kennen voor wat Freue. Wanneer ik nu ook de laatste 15 minuten van mij geen ding gevraagd heb. Because ik dacht plus om mijn trouble. God is goed. En God laat zich, kan ik zeggen, God laat zich brokken over hij horst nu ons. Als ik door zo bozig te lang voed, dan word ik aan. Ja, kan ik nu groot, want ik wel kan ik me zeer voor God vrijen. Als je after all, als je hij mijn God. Hij heeft mij alle soorten gegeven, maar nu hij heeft mij je raad van de zin. En als ik me dat laat inzinken, dan word ik aan het schof ganz fijn. Ik voel ook plus de speed, wat al de eeuwige weer, wat te spelen met weer. Ik durf me gewoon maar als ze spouden, wij en ik hadden de vrijheid. En een mad van mijn trouble. En als ik dan schließlich maar door weet waar ik gaan wil, ik had stil een trouble. En ik moest me helemaal controle, maar ik word bij mij, ik had aan mij innerlijk een vrijheid. Dat ganze ding kwam eraan, dat het weer een grote zijn voor mij. God had me wat geleerd. En dan wil ik sluiten met deze dank. Psalm 9, ik las hem eerst al. Nächste week, oder morgen, of vielleicht even van de oude nog, want du en ik worden in onze troubles waren komen, we worden in Täschung. Vielleicht is mijn Täschung, jij en mijn partner, oder jij en mijn kinderen, jij de schulden zijn, whatever dat is, bij de arbeid. Maar du en ik worden, like, horizontal, du en ik worden ons in de nächste week ziemlich 100% sicher Täschung. We worden ziemlich 100% sicher, als dat du en ik worden in kampf bijeen. We worden something zeer slecht gleich wat we worden bijeen. Dat is, du moet het onthouden. Ik ook. Maar wat du en ik van de oude zijn entscheiden, want dat wordt komen. Psalm 9, vers 2. Wacht een beetje. Ik dank die met mijn ganse hart. Het is de derde vers. Het is een beetje anders in de Plattdeutsche Bijbel. En in de Engelse Bijbel is het de tweede vers. Ik wil mij vrijen. Om dienthalve. Dit weet je doen ik van de al. De 15e vers zegt dit. De laatste part van de 15e vers. Im 9e psalm zegt. De 15e vers zegt dit. Dat ik al dat vertalen kan. Hoeveel ik die loof. En dat ik aan die poort.
Und die Port von Jerusalem stonden, kan in mij vrijen. Dat du mij geraad hast. You know, dat wordt immer wat zijn te vrijen. We hebben ons de troubles van deze wereld niet laten aanstoppen en wegnemen. En we doen echt en moeten zeggen, ik had geen vrede. Wanneer ik zo'n mensen zei, wanneer ik zei de lange weg, dan zit man, die had geen vrede. Dat is alle inge gezet. Du en ik zijn er van die wat ons vrije zelf. En nu is de vrouw. Worst du die vrije? Oder waar we bloos uitvingen. Goed, onze tijd is aan, mag God je redelijk zijn.